Ik hoor alleen maar grote namen bij jou. Zijn er ook nog wel eens artiesten die nog niet zo bekend zijn die bij jou een plaat opnemen? Ja, we zijn ook erg druk met Matthijs Koning. Dat is een nieuw talent. Gino Kraus, een jonge jongen nog die aan de gang is. Maken we ook een Duitsstalig album mee op dit moment. En zo zijn er ook beginnende artiesten die we ook natuurlijk in de stal hebben. Het maakt niet uit. Kijk, in feite een beginnende artiest onbekend kan volgend jaar bekend zijn. En dat is juist leuk om daar een pad uit te stippelen. En te kijken of we daar in mee kunnen helpen om zo'n artiest toch bekender te maken. Vind je nou zulke artiesten zelf of wordt dat voor jou gedaan? Nee, het meeste vind ik wel zelf. Heel veel dienen zich ook aan. Dus die bellen op of die vragen of ik een liedje met hen wil maken. Het is maar net een beetje hoe het uitkomt. Als je nou kijkt naar jonge artiesten, wat vind jij dan een artiest om op te letten voor de toekomst? Ik vind Matthijs Koning echt een talentvolle jongen. Hij zingt goed, heeft een goede performance op het podium. Geldt ook voor Gino Kraus, die jongen kan erg goed zingen. En is natuurlijk een stuk jonger, die moet nog veel leren. Maar dat zijn wel jongens, dit is een nieuwe generatie, die moet je in de gaten houden. En dat is talent wat ook gewoon echt goed kan zingen en goed kan performen. Wat gewoon een voorwaarde is voor een artiest, vind ik.